stil of weer eens vleg. Maar het moeske, hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. Er roept een beer op Schiermonnikoog. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Protterpraat. Wat nuver, hè? Doet juist de telefoon oerhogong, maar dat het van het in je weer. Hij weet net van Beerboeloe. Nee, het is min net. Soeder van Sipke. Nee, min is het echt net Beerboeloe. Of van Omke Willem. Nee, dude. Houd maar op. Ik ga Vivaldi. Waar? Als ringtoon. En Kekeltje dan? Oh, pak, nou met het net moller. Eerst giet je een telefoon en nou stekken ze mij de kek gewoon terug met zijn nee te kekelen. Pak, dat pik ik net. Pak. Oeps. Oh, ik geloof dat ze een beetje lelijk is. Beerboeloe en Sipke willen nou toch wel uitvinden waar de telefoonloeden wij komen. Wij maken het uitziekje, Beerboeloe. Het kind toch net dat zomaar overal de telefoons is beginnen. En het binnen dus is net. Vindt Sipke. Nou, nee, dat is wel zo vanzelfs. Maar... Wij vregen het Ulbe de Hoelewol. Die weet zo soort. Ja, Ulbe, dat is een dokter. Wat weet die nou van protters? Zaait Jannie. Maar de oren jaren het net. Bedoel ik... beltoon, rinkels, muziekjes. Nou, ik moet zeggen dat ik toch zelfs ik wat les van ha. Hoe bedoelt Ulbe? Ja, Ulbe, ik van die toon. En dat het dan zijn eigen telefoon het is. Vreeg het Beerboeloe fatsoenlijk. Correct, jongen. Correct. Zoek ze wat, ja. En dan denk ik dat het een patiënt is. Op dat stuit. Daar haast het weg. En hij schucht omheen. Ja. Boppen in de beer zitten een stel protters. Ik ben de prottes. Roept Sipke uit. Nou zorg ik het. Die door het. Protters? Zou het Beerboeloe verheerd? Miauw, ja, dat hier komen ze al zeggen. Miauw, het ben een krekpapegaaien. Ze kunnen kort naaidoen en horen vogels miauw. Oei, daar komt Kekeltje aan. Pak, daar ben je hem al. En wat maar tot een orde in de kijk moeten steken. Pak. Eerst doen als die de telefoon. En dan mij naaidoen. Pak, ik ben hier lilk. Maar nou schucht echt Kekeltje verbusteren naar boppen. Hoe kan dat nou? Sipke en Beerboeloe moeten nou vreselijk laatje. Maar liet het maar net te volle merken. Pak, het binnen. Het binnen. De prot. Ja, het binnen. De prot is... En letter, als ze thuis binnen, gaat de telefoon. Nee, hè. Dat binnen de prottes. Laat het Sipke. Net in het raampje, jij Beerboeloe. Ja, nee, Sipke, vanzelf net. Laat het Beerboeloe ek. Maar, wat denk je? Binnen dit, die protters wel? Die protters.
lekker sliepen.